Wie haar alles in het hand, ja alles al ontdekt. En Ja, bedankt. Wat fantastisch dat jullie hier vanavond allemaal zijn. En wat een prachtige aanleiding. Het thema is heel mooi, van Ganzenveer tot smartphone. En we kennen natuurlijk allemaal de smartphone. Ik bedoel, ik kan er zelf ook niet zonder. Ik heb mijn toespraak hier ook op staan, maar ik ga hem niet overmaken. Want ik heb er heel erg op geoefend, dus ik hoop dat ik hem een beetje uit het hoofd kan doen. En ik heb niet zo'n lange toespraak, maar ik wil toch wel even jullie aandacht vragen voor de Ganzenveer. Want ik heb heel veel smartphones gezien, maar de Ganzenveer hebben we het nog niet over gehad. Want volgens mij moet je toch een beetje vreemd zijn om te bedenken dat als jij een ganzenveer vindt, dat je daar misschien wel mee kunt schrijven. Dat zou toch heel gek zijn? Je vindt een veer en je denkt die is hol. En hoe ga ik daar dan mee schrijven? Die doop je in de inkt of je hebt iets gemaakt wat op inkt lijkt. En dan ga je daar iets mee schrijven op een stukje hout of een stuk papier wat je hebt gevonden of wat je hebt gemaakt. Dus dat moet allemaal gebeuren. En dat oefenen, dat is vast vaak 100 keer fout gegaan. En dat is heel goed, want van fouten gaan we leren. En daarom mag je ook altijd fouten maken als je dingen maakt, als je dingen bedenkt. En geef de moed niet op, want als je gewoon doorgaat, dan ontdek je dat zo'n ganzenveer, als je hem wat verhardt en als je daar een stukje van afsnijdt en je doopt hem in de inkt, dat je daar dan ook echt mee kunt schrijven. En na de ganzenveer kwam natuurlijk de balpen, kwam op een gegeven moment de drukkunst, kwam een computer. En nu hebben we zelfs een iPhone of een smartphone waar we zelfs filmpjes mee kunnen maken. En daar zijn jullie dus tegenwoordig mee bezig geweest. Al die dingen die we in de afgelopen jaren hebben geleerd, die hebben we opgeschreven in boeken. En die boeken, die gebruiken jullie nog steeds op school. Nee? Jullie gebruiken de iPad? Nee. Ook niet? Beter. Nou, fantastisch. Zie je wel, het ontwikkelt zich zo snel dat zelfs de wethouder niet eens meer weet hoe jullie leren. En dat is heel goed, want aan jullie is de toekomst en ik hoop dat jullie op school heel veel leren, maar ook bereid zijn om heel veel fouten te maken, want dat bepaalt onze toekomst. Vanuit het verleden, naar het heden en weer verder naar de toekomst. Ik wens jullie heel veel succes met de ontdekkingsreis en ik ben heel erg benieuwd naar het filmpje. Dank jullie wel. Wie maakt zich eigen vestjes, en dat zijn dan Friese vestjes. Dat vind ik heel leuk om te doen. En het volgende liedje wat die van je speelt, die willen heet Magneet. En het dit woord een magneet. Ja, zo simpel kennen we.
Behalve de meeste mijn telefoon, hè? Je bent op filmpje. Ik zeg hier voor de meeste zonder telefoon, ik achter niet. Kom, help eens even. Zo zat ik bij haar.